Hallo allemaal, ik ga jullie laten zien hoe je deze Stardust armband kan maken met Loom Bands. Je hebt nodig verschillende kleuren elastiekjes. Dit is het WK thema, je kan elke kleur gebruiken die je hebt. Een S of een C, clipje, sluitingje, een haaknaald natuurlijk en bord. We gaan het loomboard eerst even verstellen, dus haal de middelste rij eruit. Zet die op de manier neer zoals je het ziet in het filmpje en zorg dat de opening van je afstaat. En ja, nou, het moet er dus zo uitzien. Dan begin je met de openingen van je af bij het middelste pionnetje. En dan zet je oranje elastiekjes, die zet je naar de twee buitenste. En die rijen vanaf de buitenste, zoals je nu ziet, die maak je aan allebei de kanten helemaal vol. Dit is hoe je het eind maakt. Je stopt bij het ene laatste pionnetje en dan maak je hem ook weer schuin af naar het middelste pionnetje. En nu heb ik deze kant gedaan en doe ik de andere kant. Nu gaan we de bloemetjes maken. Begin met een kleur elastiekje wat jij wilt en doe hem rechtsboven. Dan doe je hem rechtsonder. En het is belangrijk, vooral op het middelste pionnetje, dat de elastiekjes goed boven elkaar blijven en niet dat ze in elkaar gaan zitten als het ware. Dan doe je helemaal onder, dan links onder, dan links boven en helemaal boven. En zo maak je het hele loomboard vol met bloemetjes of sterretjes, hoe je het ook wil noemen. En zo moet het er dan uitzien. En zo moet het er dan uitzien. Als het goed is, past het helemaal. Dan gaan we nu bijna haken. Eerst draai je je loom om en dan ga je nog wat capbands plaatsen. Of dop elastiek, zo te komen noemen. Als iets bij het allerlaatste pionnetje. Wat je doet, je pakt een enkel oranje elastiekje. En die vouw je dubbel als het ware. En die doe je op het pionnetje. En daarna doe je dat bij elk hart van het bloemetje zoals ik het nu aanwijs. En dan gaan we echt haken. Druk de capband weg en dan pak je het witte elastiekje en die pak je dus door de capband heen en die zet je op je pionnetje waar die vandaan komt, dus het pionnetje daarvoor. Dan ga je in die capband daar en dan ga je naar dit pionnetje en doe het ook echt op de volgorde hoe ik het hier doe in de video. Bij mij had ik iets misgedaan vandaar dat deze er al bovenop zat. Maar ja, als je een foutje maakt, probeer het op te lossen. Maar zet de elastiekjes echt goed op de manier hoe ik het doe in de video. En als het goed is, als je de elastiekjes goed op het loomboard hebt gezet, dan is ook het bovenste elastiekje telkens in de volgorde kunnen doen. Als je nog een beetje snapt wat ik bedoel. En zo moet het er dan uitzien. En dan gaan we hier verder. Pak eerst de onderste. En daarna ga je dus tegen de klok in. En pak het telkens vanuit de capband. En daar moet hij dus uitkomen. En zo ga je door totdat alle bloemetjes gehaakt zijn. En zo moet ze er dan ongeveer uitzien als je alleen de bloemetjes hebt gehaakt. Nu gaan we ook nog de
zijkanten oranje elastiekjes haken. Hoe je dat doet, je gaat weer in de capband en dan pak je gewoon weer het elastiekje en die zet je op het pionnetje waar het vandaan komt. De bloemetjes haken als het moeilijkste gedeelte, dus dit is ook nog even, kan nog even lastig zijn, maar moet gewoon lukken als je bloemetjes ook zijn gelukt. Bloemetjes kunnen aan het begin lastig zijn, maar als je het eenmaal een beetje door hebt, dan lukt het wel. En nu ga je dus gewoon de hele rand aan beide kanten helemaal haken. En zo ziet het er dan uit als je alles goed hebt gehaakt. Zorg dat je overal die druppelvorm ziet. Nu gaan we weer helemaal terug naar het begin. En dan pak je je haaknaald en een enkel oranje elastiekje. En dan steek je je haaknaald door alle elastiekjes. Zorg echt dat je hem door alle elastiekjes hebt. Want als je dit niet goed doet dan en je trekt hem straks eraf, je armband, dan kan die weer losschieten. En dat wil je natuurlijk niet. Dus doe hem door alle elastiekjes. Dan pak je oranje elastiekje, zorg dat hij onder een beetje spanning staat. En dit kan een beetje lastig zijn, maar als het een paar keer fout gaat, is het niet erg als je het opnieuw moet doen. Want je moet namelijk het elastiekje er doorheen halen. En hier pak ik hem weer even, dan zet ik hem goed in mijn haaknaald. En zorg dat je dit goed doet, want als dit ook straks bij het aftrekken, dat je het goed blijft vasthouden. Want als dit losschiet, dan gaat je hele armband gaat los. Maar nu kan je hem eigenlijk eraf trekken. En als je iets niet goed hebt gehaakt of bent vergeten, dan zul je dat nu zien, want dan schiet dat nu los. En nu kan je hem gewoon die hele armband aftrekken. En zorg dus echt dat dat lusje goed om je haar heeft. Of dat je hem goed vasthoudt of wat dan ook. En zo ziet hij er dan uit. Je kan hem aan beide kanten dragen. Maar nu kan je hem natuurlijk dus nog niet dragen. Dus we gaan de armband nog verlengen. En pas even op, ik heb hem namelijk verkeerd omgedaan. Je moet nu 6 elastiekjes, tenminste voor mijn formaat van mijn pols 6, op je loom doen. En daarna het armbandje, dus die lus, ook erbij doen. Maar ik heb het dus verkeerd gedaan, aan de verkeerde kant van de loom. Dus ik moet straks de elastiekjes pakken aan het bolle gedeelte, wat iets lastig is. Ook wel prima te doen, maar je kan het beter eens aan de andere kant doen. Alleen deze moet je dus ook gewoon heel simpel haken. Dus als die armband is gelukt, dan lukt dit sowieso. En probeer het. Doe het dus aan de andere kant van de loom, want het is een beetje dom van mij. De laatste doe ik nog even om een extra pionnetje, zodat het onder iets meer spanning staat, waardoor ik iets makkelijker het sluitingje eromheen kan doen. En dan trek ik ook dit verlengingsstukje eraf. En als het goed is, zit dan je sterrenarmband eraan. Of je bloemenarmband. En de andere kant maak je ook vast. En dan is je armband klaar. Zo ziet hij eruit. En ik vind hem heel leuk. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg!